Wist ik even net wat ik zeg. Wij doen een beer op Schiermonnikoog. Beer boeloe, boeloe de beer. Wat oh wat, beleven te deze keer. Recyclebedrijf Raad en Raad. Wat nou? Wat? De bronnen Raad lezen er op Schiermonnikoog aardig uit. Ze hielden eten maken van afval. En dat hielden ze verkocht bij de dwarrenlans. Wist nog wel? Als oorhel eten. Een aardig idee, verzeld. Maar soks werkt het net voor elke niet. Alle bisten wienen ziek worden van dat oorhel eten. En daarna woe geen bist nog wat van de brorren keepje. Wat moeten wij nu nog beginnen? Ja. Zucht je de beide rotten, nooit ze geen werk meer hebben. Ulbe de oele witliek was rieën. Ja, ik weer echt ziek, dat wel. Maar dat is nou weg oer. En de rotten wisten net dat de magen van de orenbisten net zo sterk binnen als die van haarzelfs. Ik zal er eens even bij de boeren praten. Dat, even letter. Ja, zoch. Eten moet je hem net recyclen. Want dat kan net, want daar wordt elk ziek van. Maar meubels en hoorhaak, daar is niet mis bij. Zei het in de beide rotten. Ja, maar dat verkocht ons net goed. Zei Kees in Ulbe. Nee, maar dat kwam omdat je me er niet mee dierde. Het moet mooi opknapt worden. Als nee, bedoel ik. Dat is zin dat er vraag bij is. Dat vinden de rotten een goed plan. Ze gaan dadelijks aan de slag. En denk daarom, meidje er wat moois van, hé. Dat is zin dat het goed verkeerd zal. Hoe hoed Ulbe er nog achterom? Nou, en dat is weer... Even beppes aan de rolstoel met de boeren rot en rot brengen. En dan zorg ik zelfs ook nog even wat zijn hip kastje hebben voor in de kamer. Zweer je? Als me nog eens wat wit... Net zeuren, Pietje. De brodenrood met je van die oude stoel weer een prachtige naaien. Zo, ik breng deze oude hunningpotten, ik ben naar de beide rotten. Waar weet kennis er nog wat mee? Miauw, ja wees. Krijg eens bij deze lege blikjes. Miauw. Zo, doet. Even het oud papier voortbrengen. Ja, Willem. En dan wil ik graag nog even zien om een tafel voor in de keuken. Ze hingen laatst niet in een aanbieding bij Raad en Raad. Nou, en dan is dat grif een mooie. Nou, dat liek het er maar op, maar de beide broeren. Tja, eten kist misschien net recyclen, maar oren dingen wel. Ja, mooi wat ik heb. Deze rotten hebben zo een prachtige winkel. En zo te zien rennen de zaken weer als het spoor. Ja. En voor
Daarnaast lekker sliepen.